Intro, het was Vlaams en we weer begunstig, of een entree. Yo gasten, we zijn er weer met een nieuwe vlog. He. En je hebt al weer gelezen, ik ga nog een keer een toertje doen met een DAX. Echt hoor het gasten. Nou ja, ik heb al een toertje met een DAX. Ik zeg iedereen vraagt ons aan, een SARS-buze, soundcheck van Sky Team DAX. Dus ik heb een SARS-buze, een Capspeed GP 1 euro 4. Dus als je standaard vanuit de fabriek met die lambda zonder erin en ik ben er stief content van. Dat boost dat wel toe, dat knettert dan zo met jou. Ik ben er stief content van. Maar wat ik er ook nog bij willen zeggen, dat is nu dus het laatste ritje met een DAX voor de YouTube. Want ik ga met een DAX verkopen. Dus gasten, ik ga met een DAX niet verkopen. Dat is hier niet het laatste ritje. We gaan nog veel ritjes maken. Veel schone avondritjes, middagritjes, ritjes in de regen, misschien ook een keer veel toertjes met een DAX. Allemaal voor jongeren. Genoeg zeer we gaan eraan beginnen. Nee. Tot in een DAX, ja, ik ga niet meer veel babbelen, want verleden keer heb ik dat geprobeerd voor te babbelen met een DAX. En ik heb dat er ook net nog over op. En wordt dat eigenlijk toch niet in het filmpje. Ja, misschien ook wel nog een keer tutten, onze toestaan. Ik ga dus een kort toertje aan doen. Moet je er eigenlijk vooral luisteren naar die SARS-bussen. Dat is eigenlijk weer een beetje een soundcheck, dat wil zeggen. Niet ook, ik heb een schoon uitzet en ook ga je in een camera jullie op superview zetten. Dat is een GoPro. A30 een GoPro. En ik kan dat op wide, superview, dat is toch ja. Ik vind dat wel een schoon beeld. En ik zeg, ik ga hier aanzetten, direct een keer passeren. Aan de plek waar dat mijn accident had. En dan kun ik wisten, want dat moet je niet roepen. Gaat toch niet worden. Aan dat accident ga ik wisten. Ga het wel zien als. Allee, tot de dag, yo! Ja, als je werkt zien, mijn machine staat daar. En dat is hier mijn SARS-bussen en mijn helm en mijn handschoen. Maar dat hier al aandoen in een bazaar. En we gaan eraan beginnen. Dan moet ik goed horen, gasten, naar beneden drie, dan kan ik de gazen lossen, zodat ik kan zien dat ik heb bust. Hopla. We gaan toch rustig starten, ja.
Nee, zelfs. Nu staan we weer onder dezelfde brug. Lekker wel al vierde keer gaan dit met de vlog. Hey. En we gaan er weer eindigen met de vlog. Maar natuurlijk, voordat we eindigen met de vlog, moet ik hier nog een keer een soundcheck doen onder de tunnel. Kijk, we gaan hier direct arrangeren. Hey, hup. We leggen het contact aan. We gaan nu een keer super cool starten met de elektronische start. 1, 2, 3. Oh, wacht, die gasten. Stel bedankt voor het kijken. Vergeet zeker niet te liken, te abonneren. Heel de rit op het tijd, je kent het wel. Vergeet zeker ook niet van een pille vanillemelk te drinken en een beetje te genieten van Schoon Uitzicht. Want we kunnen maar 50 rien. Soms is dat een beetje saai. Maar goed, wat? We gaan nog een soundcheck doen. Stel bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Yo!